Duim, jij moet tegen een plas. The power of friendship. Hey, ik weet echt niet wel, wacht, welke boy. Keystone heb ik? Heb ik überhaupt een keystone? Ik heb dezelfde keystone als Udyr en Morgana. Ja, dan heb je dus die met de healing en shit. Dat is fucking grappig eigenlijk. Nee, waar moet ik mijn FPS ook weer kappen? Ik vind het echt heel grappig. Kijk, is level 2. Oh nee. Dora, wat moeten we doen? Ik veel vraag aan haar. Als je wilt weten waar je heen moet, dat doe ik ook. Vraag aan wat zeg je dan? Wat roep je als je niet weet waar je heen moet? Rugzak. Nee, kaar. Oh, sorry. Kaars? Schreeuw kaart maar. Kaart! Ik heb kaas. Harder! Kaart! Ik heb kaas. Als je niet weet waar je moet, wat moet je dan doen? Op de kaart! Nee, de kaart! Je zegt het helemaal verkeerd, weet je dat? Weet ik. Je bent echt heel slecht, je bent niet echt een no-life. Je bent echt nee, maar ik ben niet een meer mensen zo stom nodig. Kijk, luister naar wat hij zegt. Zo. Hij kraakt timer gewoon. Ja. Maar kijk, ik ben de moneymaker van Ivar. Oh ja, Chris, misschien moet je even deze gaan focussen, meid. Op de kaart. De kaart op de kaart. Ik ga weer naar B. Kaart op de kaart. Oh, hij is er alweer. Laat maar. Haha, grappig. Dino weer. Ja, die ging even lekker farmen. Maar kijk, Stijn, ik leg het uit. Ik ben de moneymaker. Ga dood, jongen. Die teringpest van Poppy is bullshit. Poeren, ze maar gaat niet dood. Wat is de boer komt er niet uit, sorry kan. Kom maar uit. Oh. Kijk, van de rest, dit soort gesprekken vind ik zo mooi om naar te luisteren. Zullen we hem reporten? Nee, zullen we jou reporten? Ja, graag. Zullen we mij reporten? Ja, als je dat wil. Kant ben. Hoe oud is Tom? Ik word op 29 december 16. Ik geloof er niks van, volgens mij word je 3. Ik heb best wel hard... Kijk, ze kan niet dood door die bessen. Ja, die moet je gewoon op de brandstapel gooien. Je moet je wat Poppy of de Passive? Ik snap het nu niet meer. Allebei. Gewoon samen. Is er ook een simulator voor boobjobs dat ik dokter kan worden? Ik denk het wel. Ja, volgens mij wel. Word je gynaecoloog? Nee, dat noem je al... Tom! Ik ga dom. Tom wordt later gynaecoloog. Nee, ze heeft geen flash meer, ze kunnen een killen. Nee, ik ben al gynaecoloog. En wat is die Udyr aan het doen? Even serieus. En doen we allemaal met een kult pot van mijn baan als hoer. En jij gaat er iets slechts van maken. Ja, lekker voor je. Kom even hier. If you know how I feel, why would you say that? Kom. You know I'm happy, you know I'm trying to see if it will work out. It's so rude. Ik ken echt de hele tekst, dat vind ik wel echt knap. Nee, maar ik maak op het eind mijn eigen versie van. You put me in such an uncomfortable situation, like you know I'm not happy, you know I'm trying to see if it will work out here. Wow! Wow! Ik was dan wel constant gehuld. Chris, jij kan echt goed worden, man. Hallo, kom lekker aan het wisten dat ik het 5 van mijn stond. Jongens, we hebben lekker een feeling team weer, ik merk het al. Ja, 10 om 1. Oké, ik ga weer door met downloaden, deze game is toch verloren. Jongens, dit is mijn nieuwe macro, aanschouw. Hey, Lysen, donder eens op. Hey, er komt een laser, ik ben helemaal van toplane hierheen gelopen. Ja, make him dood dan. I'm trying. Laser in your arm. Yes, my kill. Mooi. Ervaring. Hij gaat me dood timen. Why you keep on stealing my kill?
Why the fuck you lying? Why the fuck you... Why you always... Wow, ik wil het ook zo graag stelen, hè? Ik ben dood, who the fuck? Ja, damage. Godverd, wie belt de hele tijd op het gesprek? Kan ik dat ding op de vieren zetten? Lekker, Chris. In je fucking kill. Hey, dat was Omnie, hè? Chris. Hey, wat voor dierentuin belandt ik nu opeens? Chris, dat was Omnie, hè? Wat is dit voor dierentuin? Ja, ik heb Chris twee keer... What the fuck, jongens? Zeg dat? Zit in een opname. Wat is er? Chris. Ik heb twee keer, drie keer, Kouloord gesnoeid! Ja, jongen, met die dierentuin van Chris? Ja, gewoon een computer. Dat is fijn. Chris, kom jullie misschien even helpen die fan, jongens? Nee. Jongen, Arp is banaan. Ik zag het eventjes niet, hè? Nee, je moet je beter kijken. Ja, lekker. Ja, de Arp naam. Tijmen, maar we moeten ook even kijken of we het niet kunnen vinden. Op de kaart, op de kaart, op de kaart! Waar is mijn fucking homeguard? Ja, die is naar huis. Oh, ik heb nu al homeguard. Wat is dit? Ik heb ook... Die is thuis aan beschermen. De homeguards. Oh, shit. I legit get zero kills this game. This is so fucking rude. Ja, dit is zeker wel. Oh, wie krijgt hem? Wie krijgt hem? Ik heb bijna... Ja, maar wat voor mij. Ik heb geen mana, ik geef het terug. Oké, okay, doei. Geef mijn mana terug. Lul! With the power of friendship, we can do it all. Oké, okay, dat is fijn om te weten. Hij een bal. Mag ik hem hebben? Tijmen, ga nou weg! Stijmen, het enige wat klopt in dit leven. Yes! No. Hier, deze wil dood ofzo. Wat? Yes! Ja, die solliciteerde naar een gratis baantje dood ofzo. Die solliciteerde ook naar een gratis dode baantje. Nee, ja, hou op! Nee! De leven. Ja, hou op! Wat was dat voor slechte? Kan ik mijn eerste keer oppakken? Hij heeft hier nog geen kill. Nee. Stijn, ga Ultimate zetten. Ga je beauty kanaal maar aanmaken. Ja, nee, maar. Je beauty kanaal dan aanmaken. Beauty met karma. Wat heb je met karma? Waarom karma? Ik heb toen een gesplitte persoonlijkheid. En een van mijn persoonlijkheden is Karma Cymbella Jenner. En we hebben ook nog La Quisha. Dat is de Colombia. Jack Latina. Maar dan heb je dus meer dan één persoonlijkheid. Meer dan twee bedoel ik. Als je een gesplitte persoonlijkheid hebt, heb je toch meerdere? Dan ben je zo dom. Ja, als je iets splijt, dan heb je er twee volgens mij. En net zoals split haarpunt, dan zit er toch ook meer aan. Jongens, ASDM damage doet. Gesplit haarpunt. Ik ben hier gewoon even. Simon, jij bent echt geweldig in voorbeelden te bedienen, man. Wat ben ik? Geweldig in voorbeelden te bedienen. Ja, weet ik toch. Ik ben daar ook de money maker. Hey, laat me die kill pakken, joh. Rotzak. Oh. Heppa, ik kon er niet op tijd flashen. Ik wel. Ik ook niet. Ja! Hij heeft een kill. Ik heb een kill. Hey, meid. Ben je er blij mee, meid? Shit. Mijn handen zijn super koud en ik ruik nu mijn tepels aan.